begin ik met een klein liefdesgedicht. Als je een dierentuin was, zou ik ruim na sluitingstijd binnenglippen en uren voor je hokken zitten. Ik zou zwijgend kijken naar jou lopen, drinken, liggen, slapen. Dat je niet antwoordde, zag ik als compliment. Dieren zwijgen altijd wanneer ze gelukkig zijn. Even een vraag, wie van jullie is er al 5? Ja. 7 al, wauw. 9. 9, ben jij? Je bent iets jonger denk ik. 4, nou bijna 5. Nou, ik was een tijdje geleden ook 5. Toen was er nog de Koude Oorlog, en ik heb een mooi gedicht. Let op 5. We geven cadeaus aan een vriend. Hij draagt een groot cijfer op een kroontje van papier. Als verrassing eten we hussen met je neus ertussen. Er stond een muur tussen Norse politici in. Daarom schatten mensen Oost altijd verder weg dan Zuid. Wij hebben het niet geweten. Op school leerden we elkaar een schaar terug te geven met de messen klem in je handpalm. Handpoppen dringen ons geweten op. Verdraagzaamheid, schuldgevoel. Deugd. Intussen spiek ik in de atlas hoe de landen er echt bij liggen. Grenzen zijn de dronken streepjescodes van een brandend boek. Op natuurkundige kaarten is het altijd wereldvrede. Als er op de speelplaats helikopters overvliegen, schreeuwen we dat de Russen komen. Wijsvingers worden mitrailleurs, kelen krijsen kogels. Ik denk niet dat ik uniek ben, maar ik denk dat heel veel mensen het leuk vinden om in een kroeg, café, restaurant te zitten en naar andere mensen te kijken. En dat dan erger te vinden dan je eigen leventje en daar gaat het volgende over. Ze tikken glas tegen glas, kijken naar platgeslagen vissen in het aquarium. Ze zijn blij dat je hier niet je eigen hoofdgerecht hoeft aan te wijzen. De dagen zijn te kort en het is moeilijk om na zoveel jaren een treffend kerstcadeau te vinden. Het is moeilijk uit te leggen waarom ze nog vriendinnen zijn. Daarom praten ze vooral in drukke restaurants. 2 handen glimmen van de uierzalf. 2 proberen levervlekken te verbergen achter gouden ringen. Als ik niet beter zou afluisteren, was dit een spelletje triviant. Wie diept de meeste modder op? Wie kan het best de grote ogen? Ombeurten keren de kraaien en klauwen naar elkaar. De winter is vroeg dit jaar. Ik mis niet graag concerten. Komt voor helaas. Er komen meer concerten voor dan ik kan bijwonen. En ik miste ooit een hele mooie, hoop ik, een hele mooie uitvoering van het mooiste Nederlandse muziekstuk dat ooit is geschreven. De Canto Ostinato. En toen kon ik niks anders dan de hele nacht wijn drinken en schrijven. Daar kwam dit dan uit voort. Ik droom vannacht tussen 4 pianisten. De beste pianisten die ik ooit heb gehoord. Dat weet ik zeker, al ken ik ze niet. Ze stellen zich niet voor en gaan zwijgend achter een klavier. Op de punt van een kompas. Ik ga zitten in de as. Vanaf nu wil ik blind zijn en zwijgen als een man zonder mond. Vanaf nu woon ik hier. Deze lotushouding is mijn tibi. Als een vreemdeling passeert, zal ik zeggen dat dit Nederland is. Deze klanken van rijkdom in grijs en duizendkleurige eenvoud. Dit is het reis naar de pot met goud aan het eind van de regenboog bij de horizon die altijd verder reikt. Vanaf nu eet en drink ik niet meer. Vanaf nu slaap en waak ik niet meer. Vanaf nu denk ik niet meer na. Er is geen verstand meer en geen gevoel. En het antwoord op al uw vragen, de morsige mythologie van een mens. Heel klein laatste gedichtje. 2. We hadden het net over 5. 2. Een nieuw jaar is een waggelende peuter. Handschoenen aan touwtjes in de mouw. Ik zie voor het eerst sneeuw, maar ik ken dat woord nog niet. Ik kijk mijn moeder aan. Lach. Wijs.
Dank u.